Zo jongens, we zijn hier aan Oostende. En Hans heeft hier een prachtige bungalow staan en die is te huur. Ook voor langere tijd, dus hij zeg maar... Hans vertelt zelf hem. Ja, nou, mensen die tijdelijke woning nodig hebben, die kunnen hier terecht. Het is van alle gemakken voorzien. Master bedroom, een kleine slaapkamer met een stapelbed, vaste wastafel, keuken met gas, water, licht, cv-installatie, prachtige badkamer. We gaan zo een kijken, Hans. We lopen zo een gigantisch uitzicht. Maar het is ook voor langere tijd, hè? Want er ben natuurlijk voor langere tijd ook, ja. Er zijn mensen die denken, ja, een half jaar of zo, dat wil ik niet zitten, want ik moet definitief plek hebben, of wat ook maar. Voor langere tijd kan het. Dat kan even voor langere tijd. Hartstikke mooi. Nou, laat eens hem zien. Wat is er aan de hand hier allemaal? Hier hebben we de woonkamer met uitzicht naar buiten. Mooi, de keuken. Mooie keuken, ja. Kijk eens aan, jongens. Radio erbij. Zo, mooi uitzicht naar buiten. Ja, dat is ook mooi, Hans. Dit is wel een beetje misschien voor die Runewolders een beetje wat. Kijk eens aan. Ik kijk zo de akkers over. Hè? Hartstikke mooi. Nou, de slaapkamer. De hobbykamer, zeggen wij altijd. Ja. Ook zo kijk eens aan. Je wordt wakker hier en ik kijk zo over Oostende. Geweldig. Wat hoe nog meer, Hans? Nou, we hebben daar een tweede slaapkamer nog. Met hoeveel personen kun je wonen, Hans? Nou, we zijn vieren en er is eventueel... Zo kijk eens aan, jongens. Ja, er zit nog slaapkamer. Weer de landerij niet kijken. Ja, met vaste wastafel. Mooi stapelbed. Vaste wastafel erin. Ik kan wel makkelijk worden. Ja. Nou, ik ben bouwer, hè. Dan hebben we hier... Ja, de doucheruimte. Kijk eens aan. Nou, de wc. Nog een wastafel. Hartstikke mooie spiegel. Een mooie ruime badkamer, jongens. Hans, wat kost dit? Die kost €600 inclusief gas, water, licht. €600, dan, kun je, dan ben je overal vanaf. Er komt niks bij. Nee. Nou, lijkt me een goede deal. Ik ga hem op Runewolpen invoer zetten en ik hoop dat hij hem snel verhuurt. Oké. Ja. Bedankt. Alsjeblieft, jongen.